is het? Volgens mij is dit het. Kunnen we naar binnen? Ah, crap! Jongen, verdomme eens uit. Sorry. What the fuck? Oké. Oké. Ja. Hé, zou het toch niet thuis zijn, hè? Nee, volgens mij niet. Volgens mij is dit het. De brand wel licht. Oké. Trekken. Ja, verdomme dat jij zou helpen. Oké. Let op, hè. Zo dan, maar zijn. Kijk dan. Zo niet, hè. Yes. Oké, let's go. Hak open. Mensen. Daar, zo daar. Dat is... Dit is hem.